bleek namelijk veel verloren gegaan, mede ten gevolge van de verhuizing en een tijdelijke splitsing van het hoofdkantoor. Daarbij kwam dat Ten Kate, ik wist er al iets van, maar kwam daar geleidelijk nog steeds meer achter, nauwer met Almelo verweven is dan louter als grote textielonderneming en een belangrijke werkgever. De onderneming heeft namelijk ook op cultureel en sociaal-maatschappelijk gebied danig haar steentje bijgedragen. Dat resulteerde in een presentatie met tekst en lichtbeelden, en dat was voor het Huis van Katoen en Nu, aanleiding om aan deze eeuwenlange, minstens 330 jaar, dat is nogal wat, aan deze eeuwenlange verwevenheid aandacht te schenken. Is goede textiel? Het is geen Ten Kate dus. Oh, nou, dan moet ik maar even bedenken misschien. Dan open ik hiermee de bijzonder vrij uitgestelde expositie. En dank aan alle vrijwilligers die dit zo hebben voor elkaar gemaakt. Daar komt ie. Hoe is het om een nazaat van deze familie te zijn? Nou, dat is op zich natuurlijk wel heel bijzonder. Ik ben hier zelf ook opgegroeid in Almelo, dus de hele textielindustrie en hoe het zich hier allemaal heeft ontwikkeld en hoe het uiteindelijk ook verdwenen is, ja, dat is wel apart om te zien. Aan de andere kant, er is natuurlijk heel veel historie en mijn familie heeft daar denk ik over al die eeuwen wel nodige steentjes aan bij kunnen dragen. En wat natuurlijk ook wel bijzonder is, dat is, er is altijd voor werkgelegenheid. Daar is heel bewust naar gekeken en men heeft geprobeerd altijd ook sociaal te zijn naar de medewerkers. Hè. Vroeger werd al gezegd arbeiders. En dat kwam mede tot uitdrukking doordat ze eigenlijk ook altijd in slechte perioden probeerden een goed loon te geven. En daarmee had dat ook een eigen voordeel, omdat men daarmee ook zich van werknemers kon verzekeren. Ja, dus er waren er altijd genoeg. Ja, ja, want u maar zei ik ben er trots op, om het zo te zeggen. Ja. Ja, u bent er heel trots op. En ja, hoe is het om dan hier zo'n tentoonstelling te zien? Nou, ik moet in eerste plaats de mensen die dit hebben samengesteld, schijnen heel veel vrijwilligers te zijn. En dat is toch een belangrijk aspect vandaag de dag. Veel mensen die weten wat van de historie en die hebben daar ook dan de belangstelling voor en de moeite genomen om het echt goed op te zetten. Ik had wat voorinformatie, dus ik kon het al even goed bestuderen voordat ik hier de tentoonstelling zelf, de expositie van A tot Z bekijk. En ik vind werkelijk, het is compleet. Voor zover ik kan waarnemen, het is natuurlijk altijd moeilijk om de juiste dingen eruit te halen, want je moet ook wat schiften. Je kunt niet alles doen, want dan moet het makkelijk toegankelijk zijn. En ik wil ook zeker een beroep doen op alle mensen die iets met de textiel een gevoel erbij hebben, Almeloers, om hier met name naartoe te komen, want het is zeer de moeite waard. 330 jaar, ja, dat is ook wel heel erg veel. En dat kan ook niet zomaar in één keer allemaal op beeld gebracht worden. De eerste foto's die zijn natuurlijk eind 1800. Hè, en dan, daarna moet je een beetje naar geschiedschrijving kijken. Wil je nog veel dieper gaan? Nou, dat is met allerlei boeken die al over Ten Kate en zo in de loop der decennia geschreven zijn. Ook over de fusie met de KSW. Er is natuurlijk heel veel bekend. En ik denk dat prima nu hier gewoon toch goed is samengevat. Ja.